Lois, maar toen eens even chillen. Daar waren zo met jou mee bezig. Als toen heel graag was. Let dat eens even chillen. Let dat eens even. Dat is het extra. Lekker, al hier op zaken. Is de kleer van Reinoud? Jazeker, ben ik de kleer. Ik ben de kleer van. Bij mij is er een mooie. Echt een feestje. Bij mij is er een feestje van. Goedemorgen. Een nieuwe week, een nieuwe weekenvlog. En weer een week met van alles en nog wat zou je van je wen binnen. Als allereerste hebben we een heus gevecht hier gewoon in de tuin. Je hebt gevaarlijk, hè? Ik zou zeggen, check maar even. Het is heerlijk waar. En de jeugd zei we gaan lekker boeten een nerfgevecht aan. Ik zeg even zien hoe het met het gevecht gaat. Wat is de teamindeling eigenlijk? Jaren en Doetje die twee minis. Jim dwaren. Jim dwaren. Ja, Nee, net te dichtbij. Dat is heel smeer. Nou, en we gaan al praten, maar al roemen we ze echt weer op de pijls. Want die lezen natuurlijk aan overal. Dan zien hoe het gaat. Ik ben wel benieuwd. Waar kan de camera rijden? Vanuit hè? Zaak eerst. Best wat lekker. Oh, je kunt doen. Eerst ja, shit, let op. Oei. Oh, hartstikke goed. Oh, hast op zaken, hé. Oeh, hier raken de poorten aan, hé. Hey, en Lois, maar toen eens even chillen. Daar waren zo met jou mee bezig. Als toen heel graag was. Let dat eens even chillen. Let dat eens even. Dat is het extra. Eindelijk, hè? Ja. Lois hoe zo graag een rekstok. En dat zoe ik hield het allemaal de blur mee. Maar nu had oma jou ook al de peel verft. En dan maakt er nog een godgroef. Dus ken je dan net z'n tante, hè? Nee, na je weekend denk ik wel. Doen we weer chillkoor? Zet hem op. Ja, ik ga een hele zachte. En net te dichtbij en op de kont richten, net op de holen. Zet hem op, vooral die hem kent. Beetje oneerlijk natuurlijk, die gruttens in de liedsen. Maar ja, de liedsen doen het zelf. Dus ik hoop dat de grutten een beetje erin maken qua niveau, zeg maar. Oh, daar, hark! Go, zet hem op! Heel goed, heel erg mooi stapje. Ja. Nou ja, die krijg ik goed. Heb je al een arm in? Oeh, die rekken bij haast, oeh. Pak hem, pak hem, pak hem. Oh, ieder met de 20 tellen. Tel met de 20. Oh. Hey, ja. Hey, ja. Jij je punt, jij je punt, jij je punt. Ik doe het mij. Jongens. Ja. Oh, Ja. zakentje en alle vrouwen. Nou, dit wordt wat. Dit wordt wat. Ja, ja, dat is al. Pak al hier op zaken. Maakt er niks uit, Leo. Nou ja, staat je op sugar, gaan ze wel wat opziet. Oerlijk wat. Maar we gaan al praten, dus ik ben benieuwd dat dat ik daadwerkelijk op moet. We zullen het zien. Ja, ja, goed idee, goed idee. Doe maar heel erg. Oh, oh, auwie. Die bal ik net aan doen. Doe je as. Ja, die gaat wel wat voor. Tellen we heel snel tot 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Pak hem, pak hem, pak hem, pak hem. Oei. Zaken strokken erover. Ja, zaken strokkelen erover. Nou, ik loop daar maar aan mijn staken, maar de paratraan hier echt goed. Sommige paaltjes komen best wel hut op. Het is leuk, maar het kan wel pindelijk werden. Hé hey jongens, ik vind dat het gelijk spul is. Wat vind je? Nee, vind ik wel. Oeh, net een mee. Nee, op de camera. Op de camera, maar ik wil niks vaststeken. Ja? Oeh, ja. Kun je 3, 2 volgende keer? Hier raak van me. Ja. Ah, goedemorgen. Hi. Nou jongens, ik haal een heel stuk kuieren. Eerder een squallen bracht, eerder op fietsje en ik keuren. En ik denk ook nog voor een lekker een blok om. Even ja, lekker de kop leeg. Want er spelen al je dingen, al je wel hele leuke dingen. Maar dan is het ook wel even lekker om even in de rust. En dan vol goede moed weer terug. Eerst nog even bij de beestjes natuurlijk een bakje koffie. Maar van jou op de planning van de morgen zal ik dwaande met alle activiteiten die ik heb. Het boek vanzelfs. Ik moet nog een hele boekpresentatie regelen. Dus wat mensen komen uitnodigingen. Planning, hoe en wat. Nou ja, dat moet dus al regelen. Ja
Ja, kom maar on. Morgen heb ik de Alversteden Battle. Ga ik met mijn Reinoud Ritsma presenteren. Dus dat moet ik al je goed erom nemen en alvast wat oefenen. Dan neem ik je natuurlijk ook bij mij. Ik zal mij dan het Grut Fries Dicté. Dus daar heb ik nog even een beetje, een soort van update doen. Dat is echt nog heel leuk. Ik ben vregen van Jong Junior, met een jury te zitten. Dus dat staat op de planning. Ik ging natuurlijk aan naar de boeken lezen, jongens. 40 squalen, daar moet een hele planning van maken van wanneer ik wij heen en hoe laat. Dus zat ik zei, alweer wel hele leuke ding, maar het is op het heden wel heel volle. Dus dan is even bij de beestjes, even lekker boeten, is wel heel lekker. Nou ja, dat is van de morgen alweer. En van de middag zal ik naar de kapper. Blonde plukjes, wel lekker fris van de simmer en een beetje de griese uitgroei wat bedekkers is. Maar dus dat is de planning wat verjoerd. Ik zal net heel volle vlag omdat ik heel volle drama had. Maar ik denk hij hem toch een beetje een update over hoe en wat. Ja, zullen we wat pakken jongens? Oeh, lekker. Wat? Nou, om de beurt, lekker eten. Ja. Alsjeblieft, lekker eten maken. A few moments later. Nou jongens, ik ga het meeste dienen. Ik ga zelfs nog even wat spul uitprinten. Want ik zit aan toch wel een peerhoorn bij de kapper. Dus dan kan ik dan nog wel even wat tron in. Dus dit is mijn hier van tevoren. Ik hoop dat ik weer wat blonder ben. Wie zullen het zien? Nou jongens, en daar ben ik weer. Ik ga ondertussen mooi alle presentatieteksten van morgen tronnen. Dus dat is echt perfect. Ik ga er heel wat over zitten, dus ik kies er alle tiert voor. Maar ik ben wel heel blij met het eindresultaat. En ik heb weer een beetje van de dijk komen ook. En daar ben ik, de Alverstedenhal. En Joert is het Sofie, de Alversteden Battle. En het is wel leuk, want jaren squallen dat mij. En Saak en Ildo, hun juffen en masters hadden een studiedag. Dus die komen even te zien. Dus het is echt nogal je bekend. Dus ik laat me verrassen. We maken er een hele mooie Alversteden Battle van. Let's go. Eerst maar even een bakje koffie scoren. Tekst nog even trommen. En ik ga toch nog even een extra jas meenemen. Want ik ben bang dat het toch wel fris is. Het is toch wel aardig koud in de hal. En ik wil net verklommen, want dan is er niks onder. Dus ik ga nog wat mofkes mee. Het mag goed komen. Ja, eerst maar even koffie. En daarna de hele mannen geven we eerst een soort van generale repetitie. Alles even tron nemen. En dan om kwartier komen de bezoekers, zeg maar. En dan is het voor het echtje. Dus ik had het zin niet. Wie vraagt hier? Ik zal leuk. Ze liet een stukje short track zien. Kunstskaatsen, ijshockey en een stukje lange baan marathon. Dus wel leuk dat al die disciplines een beetje om bod komen. En dat ik daar pad van wezen maak. Dus ik had er weer nog 10. Nou, en hoe nemen ze dit? Ik denk dat dit toch echt wel de stilte van de storm is. Je giet het arsenaal in je barn, jongens. Ik zal eens even een hoortje als niet zes en dan aan de reeps maar onder binnen en repeteren. Beetje muziek. Oh, niet te snel, oh, ja, niet te snel. Ga niet op de snelheid, zo zie je achteruit. En sprong. Yes. Ja. Even wachten. Nou, de oefening zit erop. De generale repetitie is goed slagen. Dan ben je mij nou nog even vrij rieden. Ik zal even een hap kieten en een bakje koffie scoren en dan is het aan van het echtje. De shorttrackers ben even zo aan het inrieden. En onderwielens komen ik alle orenband binnen. Het publiek. De ouders, de paaks en beppers, broers en zusjes. En het is echt hartstikke vier. Mijn tekst had ik klaar. Ik zie er klaar voor. Ik zou zeggen, let's go. Al je spandoeken. Nou, let's go. Reinoud. Ben je er klaar voor, Reinoud? Jazeker ben ik klaar voor. Ik ben er klaar voor. Bij mij is er een mooie... Het is echt een feestje. Bij mij is er een feestje van. Oké, jongens, het is 45 minuten, het is tijd.
Sjen, wat jij bent? Hallo. Wat vind je ervan? Wat vind je ervan? Wie die keusdrievers ik zo mooi? Die vrouwen, die pirouetjes die? Dat is knap, hè? En ik nog frozenvest, hè? Vond je het leuk? Leuk? Ja, heel leuk. Wat vind je het leukste onderdeel tot nu toe? Wat is het leukste onderdeel? Ik heb uiteindelijk hockey leuk. Oh, dat komt daar. Dat vind je ook wel cool, hè? Ja, Hier is het bij mij dan woont, denk ik. Ja. Ja, maar klas het bij mij, hè? Stil Sjoerd? Klopt, ja. Ah, leuk, man. Ja, met mijn kaartjes. Ja, met van lezen. Mama, die echt mij. Van Jara klasse dan. Daar in het wiet. Is wel even shit. Ja, je lennen direct. Zie maar even. Nou, we gaan correct even pauze horen. Snel even drinken horen. Jelke en de band even zoen. En we gaan aan z'n vierde mijn short track. Mijn ijshockey. Deze zaak ik wel heel volle stelling. Dus de ijshockey is binnen al een beetje aan het warm rieden. Nou, dit kent wel mooi. Dit is machtig. Shit weer. Nou, Jara direct die had dik feest. Ik maak maar uit veel leuk. IJshockey is een felle sport. Wat ontzettend spannend dit, jongens. En publiek, ik hoor jullie niet. Ik hoor jullie niet. Om even goed op te letten. Let goed op. Precies. Gaat proberen. Dit is het, jongens. Dit is echt wel een heel spannend gedeelte. Maar onze skaatstoppers. Onder de rug. Ja, dat moet wel weer. En zo kom je uiteindelijk bij de finish. En Cool, dan hoor. heb je nog een paar punten in je binnenzak. Daar zeg je u tegen. Geweldig gedaan. Even een applausje voor onze schaatstoppers. Yes, Chris en Bo. Kom op, jongens. Kom op. Wat ontzettend spannend. Daar komt de eerste al onder de toer, zeker. Ja, en je moet wel stempelen natuurlijk. Dat is helemaal vergeten. Je moet wel stempelen. Vergeet niet te stempelen, jongens. Vergeet niet te stempelen. Heel belangrijk, stempelen. Spannend hier. Spannend. Heel spannend. Wat ontzettend spannend. En komt er iemand aan? En gestempeld. Ja, kom op. Ja. Zet hem op, ga door. 30 seconden. 30 seconden. Maar eigenlijk hebben we het ook allemaal wel een beetje gedaan. Gefeliciteerd, jongens! Ontzettend goed gedaan! Gefeliciteerd! Hey, hallo, wat voel je ervan? Hoe mooi? Het weer geweldig, hè? Wie machtig! Feest! Dus, als het belandt. Wauw! Woe! Het weer geweldig! Het haspelt dat boom. Machtige dij. Nooit level uit. Ontzettend. Nou, wat weer het een prachtige dij daar op het ijs. Het vliegt echt voorbij. Best een hele mannen en een hele midje, maar het weer echt
En weet ik ook bij allemachtigste leuk, heel volle willen gewoon. En vooral heel leuk dat enthousiasme van die band te zien en dat die zageneertje, dat is toch wel het allerbelangrijkste. Nou, dit wie hem alweer de vlog van deze week. Na je week ben ik weer. Ik zou zeggen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw omheen en via het net de chill te downloaden van die tablet of telefoon. Want na je vlog. Hey hoi.